60 jaar geleden kwamen de eerste Molukkers aan in Venray. Om bij dit moment stil te staan was er zaterdag een buurtfeest georganiseerd op de Houten Hoek. Begin jaren 50 vertrok een groep Molukkers naar Nederland. Zij hadden voor het Koninklijk Nederlands-Indisch leger gevochten om de orde in Nederlands-Indië te herstellen. De Nederlandse regering had beloofd dat zij een eigen staat zouden krijgen als ze Nederland hielpen. Nederland kreeg echter geen steun bij het behouden van de kolonie. Een gevaarlijke situatie ontstond voor de Molukkers, die onder de Nederlandse vlag hadden gevochten en werden gezien als collaborateurs. De regering haalde deze oud-militairen naar Nederland. Hier zouden zij tijdelijk verblijven. In 1953 kwamen de eerste Molukkers aan in het kamp Vlakwater in Venray. Een van deze bewoners was Corrie, tegenwoordig ook wel oma Cor genoemd. Zij mocht samen met de burgemeester de dag openen. Oma Cor is op dit moment de oudste bewoner en herinnert zich nog goed dat het leven in de barakken in Venray niet gemakkelijk was. We hebben een klein kamertje en dan moeten wij daar eten, het koken soms. Toen is er geen zo'n keuken, maar gewoon daar in de huiskamer koken. Ja, slapen, dat doen wij. Toen bleek dat de situatie minder tijdelijk was dan was gedacht, verhuisden 8 gezinnen in 1962 naar Hogeveen. Het kamp in Venray liep langzaam leeg. Echter, het gezin van oma Cor besloot te blijven. Mijn ouders zeiden nee, laten we maar hier blijven. Je kan nooit weten, misschien krijgen wij een huis of zo. Dus toch is het wel fijn om hier te blijven hoor. Gelukkig maar. Een mooi huis. U woont nu weer op de Houten Hoek? Op de Houten Hoek, ja. Houten Hoek nummer 11. En het is wel een groot huis met 4 slaapkamers. In 1967 verhuisden de 9 overgebleven gezinnen dus naar een aantal woningen op de Houten Hoek. Een grote verandering met de 9 jaar die ze in de barakken hadden gewoond. En ja, het was een luxe, hè? Stenen huis, elektriciteit, water in huis, wc in huis. Ja, je wist niet wat je zag. En, hoe vonden jouw ouders dat? Dat ze eindelijk dan wel een comfortabele plek kregen? Ja, ik denk dat het voor hun ook een hele grote verandering was. Maar ik denk eerder, tenminste als ik terugdenk hoe mijn ouders daar over gehad hebben, dat het voor onze kinderen een unicum was. Een hele luxe. Ja, zij hadden zoiets van, wij weten niet beter. Niet vanwege hoe ze daar geleefd hebben, geboorteland, maar überhaupt al. Jenny is geboren in de barakken van Vlakwater. Haar ouders hoopten altijd nog een keer terug te keren naar Indonesië. Helaas is dat er echter niet meer van gekomen. Inmiddels liggen de ouders van Jenny in Venray begraven. Jenny woont nog steeds in het ouderlijk huis en heeft de Houten Hoek zien veranderen. Veel kinderen en kleinkinderen zijn ergens anders gaan wonen. Maar de saamhorigheid blijft. Dat we zoveel generaties verder zijn, proberen we dat zo ver mogelijk door te geven. Of het nou, ik ben dan van de 2e generatie en we zijn nu 3, 4 generaties verder. Maar die willen daar ook een en ander van weten. En die samenhorigheid zie je toch ook weer terug in de 3e, 4e generatie. Niet alleen met zoiets hoor, maar sowieso. Voor de jongere generatie is de Houten Hoek ook een bekende plek. Sommigen zijn er opgegroeid, anderen hadden activiteiten in de kerk. Het aantal jongeren dat afgelopen zaterdag bij het feest aanwezig was, laat ook zien hoe belangrijk de saamhorigheid in de cultuur is. Gewoon op zo'n dag zoals nu, dan wordt eigenlijk gewoon al van je verwacht dat je eigenlijk gewoon al bent zeg maar, en helpt waar nodig is. Het hoeft eigenlijk niet eens aan je gevraagd te worden. Dus dat typeert het wel. Dus iedereen is hier ook dan voor elkaar en vooral een gezellig samen zijn. Dat is hier dus heel belangrijk. En je ziet ook al die kraampjes hier, dat is echt Moluks, dat is echt de Molukse keuken. Dus dus dat is wel mooi. Wat voor typische Molukse dingen kreeg jij vroeger mee van jouw ouders? Vooral respect. Respect naar de ouderen. Heel netjes altijd u tegen anderen zeggen. Dat is heel belangrijk. Bij ons was het ook heel gebruikelijk om altijd te bidden, weet je wel. Voor zulke dingen. Dat een beetje. Al die normen en waarden altijd dankbaar zijn zeg maar, met wat je hebt. Op het feest stond er een muziektent waar de hele middag muzikanten optraden.
Ook gymnastiekvereniging Sint Christoffel gaf een demonstratie. Al met al was het een geslaagde dag om stil te staan bij het 60-jarige verblijf van de Molukse gemeenschap in Venray. Wat is, denkt u nou, u woont hier al jaren, dus u kan het denk ik als beste weten. Wat is nou het grote verschil tussen Molukkers en Nederlanders? Ja, heel groot verschil. En toch is het wel fijn zo om met hen samen te werken. Zo, hè? Samen omgaan. Zo. Vooral als je in het dorp tegen iemand tegenkomt en dan praat je met hen, vragen hoe het met je gaat. Maar geen, dialect. Dat ken ik niet zo goed. Jawel, maar dan niet te vlug. De grote renovatie van het orgel in de Grote Kerk is in volle gang. Sinds begin september is men bezig met de werkzaamheden. Het renoveren van het orgel is een behoorlijke klus. Niet voor niets zijn er zeker 3 maanden uitgetrokken om de werkzaamheden te verrichten. En in die tijd wordt het hele orgel afgeruimd, wordt uit elkaar gehaald, pijpen worden schoongemaakt, het orgel wordt schoongemaakt. Als er reparaties moeten worden verricht, worden ze verricht. Er komt een nieuwe dakconstructie bovenop het orgel. En er worden arbo-voorzieningen aangebracht, zodat degene die het orgel stemmen moet in de toekomst daar wat veiliger rond kan lopen. Om hoeveel orgelpijpen gaat het dan ook? Nou, er staan ongeveer 2500 pijpen in het orgel. Wat moet daar precies mee gebeuren? Want dat lijkt me heel veel werk. Nou, in feite moeten ze allemaal worden schoongemaakt, want er ligt nogal wat stof in. En dat belemmert de klank eigenlijk. En sommige pijpen zijn wat beschadigd en die moeten dan worden gerepareerd. En dat kun je pas alleen maar zien als alle pijpen uit het orgel zijn genomen. In totaal zijn er zo'n 55 vrijwilligers die meehelpen met de renovatie. Iedereen heeft zijn eigen taak. Ook de leden van het Venrays Mannenkoor helpen mee met de renovatie. Zij zijn gevraagd om het houtwerk een opknapbeurt te geven. Dat hout in de boenwas zetten. Het is al schoongemaakt door een andere groep vrijwilligers. In de boenwas zetten en daarna uitboenen, zodat het weer oogt en het hout weer wat gaat leven. Is het lastig werk? Nou, de verlichting zou wat beter kunnen, maar op zich is het niet lastig werk. Je moet alleen geen hoogtevrees hebben, want het is toch boven tot in de nok van de kerk en dat is toch zo'n 27 meter hoog. En kom je nu ook zo bijzondere plekjes tegen, nu je er zo met je neus bovenop zit? Ja, je ziet nu pas wat een handwerk daarin zit van vroeger uit. Hoe dat in elkaar geknutseld is bijna. Het is echt vakmanschap. Alle mogelijke rondingen en hoekjes en plaatjes. En het is leuk om te zien. Ondanks het vrijwillige werk van veel Venraynaren gaat de opknapbeurt toch zo'n €120.000 kosten. Het kerkbestuur doet daarom een beroep op de parochianen voor financiële steun. Als sponsoring kan iedereen een onderdeel van het orgel adopteren. De renovatie van het orgel moet voor 1 december zijn afgerond. Op dit moment liggen de werkzaamheden op schema. De kinderboekenweek is woensdag landelijk gestart. Wielrenner Mike Teunissen opende deze week op basisschool De Lier in Merselo. Het thema van de kinderboekenweek dit jaar is sport en spel. Een logische keuze dus om wereldkampioen veldrijden Mike Teunissen uit IJsselstein uit te nodigen om de week te openen. Teunissen vertelde de kinderen over zijn sport en las een stuk voor uit het toepasselijke boek De Tijdrit. Toen Mike zelf jong was, was hij al voornamelijk geïnteresseerd in boeken over sport. Ik ben heel vroeg begonnen met fietsen en toen vond ik het ook heel leuk om boeken te lezen over het fietsen en over het sporten. En die boeken die heb ik eigenlijk vroeger het meest gelezen, ja. Weet je nog wat je favoriete kinderboek was? Het was een boek over het fietsen. Joep Spikkel, dat was een wielrennertje. En daar heb ik ook nog wel boeken thuis staan. En die reed aan wedstrijden. En ik weet nog wel dat ik daar dus vroeger helemaal verkocht was. En dacht van ja, dat wil ik later ook.
Mike is zelf net thuis van het WK wielrennen in Florence, waar hij 37e werd bij de wedstrijd voor belofte. Hij verbleef een week in Italië en dat was genoeg tijd om wat te lezen. Ja, want vooral nu had ik een ploegentijd en een wedstrijd, dus dan zit je daar meer dan een week. En ja, naast trainen doe je niet zo heel veel. Dus dan heb ik gewoon mijn iPad mee en daar staan wat boeken op. En ja, dat zijn dan niet meer die boeken die ik vroeger las, maar ja, inderdaad, dan lees ik inderdaad nog heel veel. Ik lees eigenlijk met name thrillers, dus dan de boeken van Dan Brown en Baldacci, dat soort dingen. Die vooral een beetje dik zijn, zodat ik een beetje lang erover doe en dan kom ik die dagen wel prima door. De kinderen luisterden aandachtig naar de jonge sporter die uit het boek voorlas. Met de komst van Mike ging de kinderboekenweek van start. In deze week wordt er nog eens extra nadruk gelegd op het belang en plezier van lezen. Lees je zelf ook graag boeken? Ja. Wat voor boeken lees je dan graag? Heel veel meisjesboeken vind ik leuk, van Dora of van ballerina's. Doe je ook veel lezen? Niet zoveel. Niet zoveel? Maar op school vooral veel? Ja. En wat voor boeken vind je dan leuk? Spannende. Ja, wel meer over sporten, dat wel. En wat is je laatste boek die je gelezen hebt? Iets met hockey ben ik nog mee bezig. En heb je zelf ook een favoriete sport? Ja, gymnastiek. En wat vind je daar het leukste van? Dan kun je allemaal oefeningetjes doen en dan moet je van de bank naar de andere bank zwieren. Dat vind ik zo leuk, dat je dan zo kunt klimmen en zo. De kinderboekenweek is vaak ook de aanleiding voor het houden van een voorleeswedstrijd op school. Ook Mike deed hier vroeger aan mee en was een fanatieke voorleeskandidaat. Ja, ik heb vroeger nog wel eens een poging gedaan om ook zo'n voorleeswedstrijd te winnen, maar op school waren er altijd betere, dus ja, ik ben toch een sporter, dat toch altijd winnen, maar het kan niet altijd lukken. De kinderboekenweek met het thema sport en spel duurt nog tot 13 oktober.